Hi, I'm Paul Teeple. I'm from the United States and I work for Partners of the Americas. I'm the director of the Aganar program. Onder begeleiding van de Partners of the Americas heeft de Aganar Alliantie in de maand september van dit jaar een workshop in de Dominicaanse Republiek gehouden. Partners of the Americas is een internationaal zonder winstbejag-netwerk waarbij het hoofdkwartier in Amerika gevestigd is. Deze organisatie creëert, implementeert en ondersteunt lokale projecten die de kwaliteit van het leven van anderen, in het bijzonder jongeren, verbetert. Het gevolg hiervan is dat de gemeenschap en zelfs het land van deze mensen tot ontwikkeling komt. Een van de programma's van de Partners of the Americas is het Aganar-programma. The history of the Aganar program starts really with in 2000 there was a conference at the Inter-American Development Bank that involved Pelé. And Pelé asked people at the Aganar, why aren't you using soccer or football as a way to work with young people? One of the biggest challenges in Latin America and the Caribbean is getting young people engaged in programs, and one of the best ways to motivate young people is to use football. So why aren't you connecting them somehow? And so through that conversation, it started people to thinking at the Inter-American Development Bank. At one point they reached out to Partners of the Americas, and in 2005 together we launched the Aganar program. Why Suriname? Suriname because of an invitation through the United States government, the U.S. Embassy and USAID in Barbados. And what we found there is there's a need. Young people have a need to be engaged in positive activities. And there's a need to address the issues of crime and unemployment that tend to affect youth in every country, and it's not any different in Suriname. And then the other reason of why Suriname is because there's interest. And there's good organizations with which to work with. And so when they talk to us about the possibility of working in Suriname, we talked to Surinamese organizations and we found that they were interested and capable of implementing the program. And so we wanted to work there. De wereldwijde organisaties die het Aganar-programma in hun land uitvoeren, vormen samen de Aganar Alliantie. Aganar maakt van groepsport gebruik om jongeren die in moeilijke situaties in Latijns-Amerika en het Caribisch gebied leven een baan te laten vinden, ondernemer te laten worden of weer in het onderwijssysteem opgenomen te laten worden. Aganar is Spaans voor om te winnen. De kern van Aganar is niet gebaseerd op sporttraining, maar de toepassing van de levenslessen uit sport zoals samenwerking. Deze op sport gebaseerde training is de eerste stap naar werkgelegenheid, gevolgd door beroepsgerichte trainingen om daarna stage te gaan lopen onder constante begeleiding van hun mentor. Aganar is opgebouwd uit 6 kernwaarden die van essentieel belang zijn op het gebied van sport en op de werkplek. 1. Samenwerking. 2. Communicatie. 3. Resultaatgerichtheid. 4. Discipline. 5. Respect. En 6. Constante zelfverbetering. What can Aganar mean for Suriname? We believe it means a new opportunity for young people to be engaged and a new opportunity for organizations to reach youth. Youth drop out of school for many reasons. Some they're disinterested, some have lack of parental support, lack of financial resources, but it's really not because young people lack intelligence. We're not reaching them, or they're not connecting to the formal education system, and therefore they're not getting the jobs. So what we believe that through football, through Aganar, we can reach those youth. We can help them develop those skills that we know that they have, that they can become entrepreneurs, they can become productive members of society. And what we believe is that the more youth that are productive members of society, the stronger the country will be, the stronger society, and stronger that their individual families will be because of that. I'm Mansfield Blackwood. I work with USAID based in Barbados, where we cover Barbados and the Eastern Caribbean countries, as well as Trinidad and Tobago and Suriname. In 2005 hebben de Partners of the Americas formeel een overeenkomst met de Inter-American Development Bank getekend om het Aganar-programma in Brazilië, Uruguay en Ecuador te starten.
De Aganar-alliantie wordt nu door grote donors ondersteund, zoals de Multilateral Investment Fund, IMF, van de American Development Bank, IDB, United States Agency for International Development, USAID, en ook Nike Foundation. USAID is funding the Aganar program throughout the region. And when I say throughout the region, I mean in some countries in the Eastern Caribbean, as well as it will be starting the program in Suriname over the next several months. De United States Agency for International Development heeft de Partners of the Americas geholpen met de uitbreiding van het Aganar-programma naar de landen Honduras, Dominica, St. Vincent and the Grenadines, St. Kitts and Nevis, Jamaica, de Dominicaanse Republiek en binnenkort ook Suriname. The Aganar program is a youth development initiative, but it has a sports flavor. It is not a sports program, it's a youth development program with a sports flavor. And so because of the mixture of sports into the program, what we see is a high level of interest by youth to becoming a part of the program. Het zal het eerste project van de USAID in Suriname zijn en zal in nauwe samenwerking met de Amerikaanse ambassade en de diverse ministeries worden uitgevoerd. How did the USAID become involved in the Aganar program in Suriname? About 2 years ago, when President Obama came to the Summit of the Americas, which was held in Trinidad, he announced the start of a new program, the Caribbean Basin Security Initiative. Since that announcement, the Caribbean states, member states, have signed up to the Caribbean Basin Security Initiative with the U.S. government. Suriname was also a participant, or state, which signed on to the Caribbean Basin Security Initiative. And so through that process, USAID has received resources to provide support to Suriname. We have been in several discussions with various ministers within Suriname, including Minister of Education, Minister of Social Services, Minister of Youth and Sports, about programming resources for Suriname. Now, our current plan is to program resources there in Suriname to support youth development work, as well as juvenile justice reform support. The Aganar program fits within the youth development support. And so it is under that umbrella that we are going to be moving forward with the Aganar program in Suriname. It will represent the first initiative that USAID has ever done in Suriname. And so we have been pleased to be working through our embassy there in Suriname, as well as working in collaboration with various ministries there on the ground. Thank you. Have a seat. Ik ben Letitia Vriesde van de stichting Letitia Vriesde Sportpromotie Suriname. De buurtactiviteiten worden als belangrijk middel gezien om de kinderen in achterstandsbuurten zich te laten richten op sport. Deze stichting houdt zich voornamelijk bezig met kinderen in de leeftijdsklasse 7 tot 12 jaar. Letitia Vriesde, haar stichting, is door Partners of the Americas benaderd om het Aganar-programma in Suriname te helpen introduceren. Aganar, het project Aganar, een bijdrage leveren in het project wat ik nu doe. Niet zozeer omdat ik met het Aganar-project met de oudere jongeren zou moeten werken. Ik ben nu bezig in de klasse, sommigen tot 16, 17 jaar, die komen. Maar het Aganar-project zijn jongeren die wat ouder zijn, dus tussen 17 en 24 jaar. Maar eigenlijk qua leeftijd, ik denk niet dat het veel uitmaakt dat je toch dezelfde soort problemen zal tegenkomen, maar niet meer in een volwassen schoen, zeg maar. Want je hebt met oude jongens te maken die misschien drop-out zijn, geen werk kunnen vinden, niet onzeker zijn over zichzelf, waardoor ze in een bepaalde setting niet komen, niet op zoek gaan naar werk, niet goed geschoold zijn, noem maar op, waardoor het voor hen. Dus met die jongeren werken is straks ook een hele uitdaging. Ik ben Ilonke Elmond van Be Innovative Foundation. Be Innovative is een stichting dat zich bezighoudt met het creëren en het in werking stellen van nieuwe en unieke projecten op het gebied van sport. Ilonka Elmond is de oprichter van deze stichting. De stichting waarmee ik werk, Be Innovative Foundation, die werkt eigenlijk in een heel breed vlak. We werken heel erg veel op sport en educatie, omdat we vinden dat sport en educatie onlosmakelijk aan elkaar verbonden zijn.
Dus in grote lijnen zorgen we ervoor dat de trainers getraind worden. Dus een trainer-trainerprogramma. En dat ze de kans krijgen om zich weer verder bij te scholen. Om het vervolg daarvan aan te geven van het trainer-trainerprogramma hebben we een stagiaire lijn in het leven geroepen. De stagiaire lijn geeft alleen maar de continuïteit aan van het trainer-trainersprogramma. Normaal kwamen de trainers uit Nederland voor 2 weken naar Suriname toe. En nu heb ik stagiaires hier in Suriname voor zeker 5 maanden. Dus eigenlijk een veel langer traject. Daarnaast zorgt Be Innovative Foundation ook ervoor dat onze Surinaamse jongeren, schoolgaand of niet schoolgaand, de kans krijgen om in een degelijke sportaccommodatie te kunnen trainen. Dus het kan zijn door een enquête dat we hebben gedaan in een bepaald district. Dat de kinderen bijvoorbeeld vragen om een goede slagbalveld of een voetbalveld of een basketbalveld. En dan zal Be Innovative ervoor zorgen dat een degelijke enquête gedaan wordt, de financiële middelen geregeld worden en dat we in ieder geval een product van niets tot iets in zijn totaliteit kunnen afleveren. Dus het kan ervoor zijn dat we dus ook voor een sportcomplex zorgen, als echt een feit. Net als de stichting van Letitia Vriesde is ook de stichting van Ilonka Elmond, Be Innovative, door Partners of the Americas benaderd om het Agana-programma in Suriname te introduceren en te implementeren. Agana is een programma wat erg gestructureerd is. Ze hebben een goede rode draad, moet ik zeggen. Als je zo kijkt naar jeugd, sport, werk en entrepreneurship. Dan zeg ik van een mooie lijn, een hele rode draad zit erin. En het is leuk dat ze bijvoorbeeld deze 4 elementen aan elkaar koppelen. Ik ben wel blij, omdat ik uit een sportverleden kom, ben ik wel blij dat men ziet dat sport gewoon het fundament is, de basis is om karakters te kunnen vormen. En ik denk op die manier, zonder sport in het Agana-programma, zou je niet tot een zeer goed resultaat kunnen komen. Dus ik denk dat het Agana-programma in Suriname goed zou aanslaan. Mits we de juiste promotie hebben, de juiste mensen op de juiste plaatsen. Dus je bent ervan overtuigd dat sport jongeren levenslessen bij kunnen leren? Dus dat is een feit. My name is Ruben Guzman Perez. I'm part of the Aganar program in the area of food and beverage. I am 21 years old. Ruben Guzman Perez uit de Dominicaanse Republiek is ook in het Agana-programma opgenomen. Door honkbal heeft hij de 6 kernwaarden van het programma geleerd. I've learned so many things. I've learned to respect my companions, to listen to them, and to learn from them. They used baseball as a type of communication to help me communicate with my companions and learn from them. De jongeren worden voor 7 maanden in het programma opgenomen en begeleid. Gedurende deze periode leren ze ook een beroepsvak, zodat ze na die 7 maanden makkelijker een baan kunnen vinden. Hola, mi nombre es Eligio Brea Germán. Hello, my name is Eligio Brea. I'm part of the Aganar program in the food and beverage area, and I'm 18 years old. Y tengo 18 años. El programa de Aganar ha sido muy bueno, me ha dado buena oportunidad de estudiar cocina. Up until now, the Aganar program has been excellent. They've given me a great opportunity to succeed, and the people who have trained me in the kitchen are very good. Ojalá y quiera Dios que pueda seguir para adelante. A través de el basquetbol, el voleibol y el béisbol aprendimos lo que es. Through the sports of basketball, volleyball, and baseball, we learned about the importance of working in a team, and that teamwork is important in whatever situation, or it will turn out poorly. Si vamos a hacer un trabajo y no hay combinación, el trabajo sale mal. Porque quiero ser. I wanted to be part of the Aganar program to become a better person, to change my lifestyle, and to help my family and I succeed. My name is Confesora Caro Lopez. I'm in the Aganar program in the area of office sciences, and I'm 26 years old. Yo decidí participar en el programa por la razón de salir adelante, ser una mejor vida. I decided to participate in the Aganar program to progress, to make a better life for myself. This program gave me the opportunity, and I think I took advantage of it. Pero esta fue una oportunidad que se me presentó y pienso que la aproveché. Bueno, mi meta es
tener, o sea, terminar mi carrera. After the Aganar program, my goals are to finish my career, to find a better life and a better job, and to help my mom because my dad is no longer with us, and finally to help others that need it. Ayudar a mi mami ya que mi papi no se encuentra con nosotros, y nada, salir adelante y servirle a las demás personas que lo necesiten. El programa Aganar es único porque a través de él y the Aganar program is unique because it gave me the opportunity to do things I never thought were possible, like giving me the chance to study office sciences. Y a través de este programa se me dio la oportunidad de hacerla. Het Loyola Polytechnisch Instituut in de Dominicaanse Republiek is een van de meest prominente technische instituten van het land. Dit instituut biedt verschillende technische carrière-mogelijkheden voor haar studenten. Sufultura Foundation is een organisatie die al 10 jaar in de Dominicaanse Republiek werkzaam is. Het doel van deze organisatie is om jonge mensen in achtergestelde buurten door middel van studiemogelijkheden uit de vicieuze cirkel van armoede te halen. Dit doen ze door hun samenwerking met het Loyola Polytechnisch Instituut, waar deze jongeren de kans krijgen een beroepsvak te leren. Deze samenwerking maakt ook deel uit van het Aganar-programma. Hola, mi nombre es Susana Doñez. Trabajo para My name is Susana Doñez. I work for the Sufultura Foundation, an organization that has 10 years working in the Dominican Republic, in the southern communities, the most impoverished in the country. Empobrecida de la República Dominicana. La Fundación Surfuturo comenzó a trabajar con el programa Aganar a través de nuestros socios locales en Trena. Ellos se acercaron a nuestra institución por el historial que tenemos trabajando con la población juvenil, desarrollando programas de capacitación. The Surfuturo Foundation started working with Aganar through their relationship with the organization in Trena, and because of their precedent for working with a population of young people as catalysts for change to break the intergenerational cycle of poverty. They began to work with